En we beginnen met het bericht dat er bijna geen ruimte meer is in de Capriles Kliniek. De Capriles Kliniek wordt de laatste tijd namelijk geconfronteerd met een grote toestroom van cliënten die moeten worden opgenomen. De intensieve zorg is overvol en de doorstroom naar andere afdelingen van de kliniek is niet mogelijk, omdat die ook helemaal vol zitten. Daarmee is er sprake van een kritieke situatie. Dat heeft de kliniek gisteren laten weten. Een van de oorzaken is dat de uitstroom naar behandeling naar andere zorgvoorzieningen, zoals verzorgingstehuizen en gehandicaptenzorg, maar zeer beperkt mogelijk is. Daardoor blijven cliënten noodgedwongen langer dan strikt noodzakelijk, maar omdat de toestroom gewoon doorgaat, komt er een moment dat het vastloopt. In het persbericht wordt gesteld dat het Algemeen Psychiatrisch Ziekenhuis Dr. Dr. Capriles, dat is de officiële naam van de Capriles Kliniek, altijd plaatsvindt op verwijzing van een arts. Momenteel is de balans zoek. Er wordt altijd geprobeerd om mensen op te nemen, maar het loopt vast en daarvoor zijn maatregelen nodig, aldus de kliniek.